Het is die 15 oktober, de dag dat moslims weer een skiep-uitziekje maaien voor het offerfeest. En daarna is stank het lippen van blinde mensen een stukje makkelijker maatje mat. En het is ook de dag dat deze tweet net verstuurd wordt. Goeien en welkom bij Bient. Maar Joen is ondernemer Romke de Jong en Skelte Meisma. Zij boeg je haar aanstieren over de toeristische promotie van Friesland. En vooral over vragen hoe kan het eigenlijk beter? En in de regio over het 150-jarig bestaan van het spoor tussen Ljouwert en Huis vindt Albert Jensma een man die het net alleen nog maar mooie verhalen vertellen had door die trein. Nou ja, hij reed al, toen kwam de trein. We willen samen opreden, dit is hem aan de rechterkant. Ja. En er was het oversteekhokje, wat ik nog net zei, Ja. wil hij oversteken en toen werd hij pakt. Gelijk deed. Ja, daar. Ja. Sipke. Ja, meer hoe Sipke dus aan in de regen. Op de Alversterrentocht nou is het de grootste televisieproductie eer van de omroep. Nodoe is de nieuwe familiespulshow die het van sneur te zien is hier op deze televisie. Of in ieder geval op jouw televisie bij Omroep Friesland. Het programma wordt ontwikkeld in opdracht van de AVOEK en speelt het allemaal in 9 Frieske musea. Ik praat hierover met Halbert Pieter Klaus. Hij is regisseur en ik het creatieve brein achter het hele proces. Fokke Jagersma van AVOEK. En hij is de opdrachtjouwer. En Anne Hartman. Zij is een van de kandidaten van Nodoe. Welkom alweer. Mooi dat je me binnen. Ja, dank u wel. Halbert Pieter, ik moet me daar beginnen. Ja. Ik heb daar heel vaak Chinoemi zitten schoen, want we zijn collega's. Die is te stin van hoe mat dit al hier. Ja. Want ja, Nodoe is net een makkelijk project. Kun je nog eens even uitlezen wat Nodoe echt in de essentie is? Nodoe is een familiespelprogramma. Daarin strijden 2 families in elkaar. En het is elke keer in een verschillend Fries museum. Dus net alleen nog in het Fries museum, maar in Frieske musea in de provincie. En het is een competitie. Dus er haast voorrondes, een hele finale en een finale. En eigenlijk gaat het erom hoe vol ik leren hoe de Frieske skiën is. Ja, en die keren, dat is toch zo ontzwitten wie is dat je het moeten krijgen? Ja, dat is toch zoiets van, dat moet ik dit maar hartstikke regelen? leuk is gewoon prachtig. Het is gewoon een prachtig project. Dus, Ja, het is een groot project. We hebben vandaag maar even een instaat erbij gepakt of een film komt te zien te litten hoe dat eruit ziet, zo'n ingewikkeld project. Het werk van Bonifatius wie kostbaar en boeken wie een joer. En masten op reis dus beschermen worden. Bewijs maar een foto hoe Bonifatius en zijn boeken beschermen waren. Die boeken? Nee. En Bonifatius, hoe wordt Bonifatius beschermen? Trok zijn ridders om hen. Hij werd door zijn ridders beschermd. Trok zijn lijfwacht. Ja, die ben daar. Ja, nou vind ik dit. Ik heb die hele aflevering schoen. Dit is aflevering 3. Ja. Ziet er prima uit, ziet prachtig uit. dat is leuke- aflevering 2 trouwens. Oh, aflevering 2. Ja. Oh, sorry. Verkeerd schoen. Maar kist er maar even uitlezen wat nou krijgt de ingewikkeldheid om bijvoorbeeld dit is. Want ja, ik zeg een vrouw maar een iPad rijden terug een museum. Ja, nou, als televisieproductie is het gewoon vrij complex. Want hij is een studio setting met 4 camera's. Hij is op locatie 3 camera's. Dus de werk is eigenlijk maar, hoeveel ben dat? 10 camera's in totaal. Dus dat is, dat moet wel goed in elkaar steken. En het moet in één keer goed. Ja, het is een wedstrijd, dus er mag niks fout gaan. Dus ja, dat is snel nog wel een uitdaging. Ja, uitdaging. In Dokkum, daar begonnen dus. Allereerst voor jou. Anne, mooi is de best. Wij het eigenlijk opjoen voor Nodoe. Nou, eigenlijk werden we gebeld. Hoe kan dat? Geen idee. Oké, maar die is het maar waar die is dit? Waar wie die familieleden die mij dienen? Met mijn pa en mijn moeder. Oké, en waar vond het echt het leukst van alle eer? Maar het waar we echt enthousiast? Nee. Van Eigenlijk op het begin niet. Maar ik denk eigenlijk mijn pa dan. Ja. Maar toch is het mooi die, hè? Ja. Leuk ik vanzelfs. Wat vond je er uiteindelijk van? Om mij te doen? Uiteindelijk vond ik het veel leuker dan dat ik eigenlijk had gedacht. Oké, want wat dacht ze dan? Dat het weer zo? Nou, ik dacht met museums en geschiedenis en zo. Dat vind ik eigenlijk niet, dat is best wel saai. Maar eigenlijk vond ik nu wel veel leuker. En de moesten die in Dokkum. En wat wie de opdracht? Wat moest je hem dat wel? Ja, meerdere opdrachten eigenlijk. En de eerste moest ik naar allemaal monniken. Ja, want Gongo Bonifatius. Ja, Zullen we eens even zien hoe dat eruit ziet? is goed. Fries lezen, dat kan ik niet. Weer een beetje een minpuntje. Anne! Anne, die bal. Heeft u een flesje bij zich? Ze is vis te drok, ze is bij flesjes dwanden. Heeft u een flesje bij zich? Hoeveel flesjes moest je?
Hey, jij natuurlijk. Even dichter. Nee, ik kan niks! Het is hartstikke Oh, dat schrikt er nog van, hè, Jurk? Hoe voelt dat? eng. Ja, wat wie de opdracht hier nou? Ik moest aan die monniken flesjes vragen. En dan? En dan die verzamelen en dan naar de put rennen of zo. En dan die vullen met water. Oké. Ja, en dan stopt het iets in. Dus als dat snelst dienen is, dan hier in de ronde won. Ja, want het is al hier een mooie wedstrijd te krijgen. Een wedstrijd waarin je dus ook nog wat leren moet. Maar ja, Fokke Jagersma van de AFOKIM hebben we opdracht doen daarvoor. Ja, klopt. Wat wie het concrete doel waarbij je denk op een brainstorm sessie eens een keer bij elkaar ziet van hey, we moeten die Friese geschiedenis wat beter naar voren brengen. Wat wie het doel? Nou, het doel wie inderdaad krijgt we steeds de geschiedenis naar voren brengen op een mooie manier. En krijgt wat anderen krijgt, zei flesjes verzamelen met water. Dan hebben we natuurlijk goed heilige water van de Bonifatiusbron in Dokkum. En dat brengt hem bij elkaar. En daar is natuurlijk een heel verhaal omheen vertellen. En Halbe Pieter had het in de montage denk ik heel mooi bij elkaar gebracht. Dat de inhoud ik heel strak bij die opdrachten past. Ja, maar er komt een moment dat je hem zei, oké, dit willen we naar boeten brengen. Dit maakt wat sterker. We hebben de Friese Kanon hebben we al gehoord. Ik een prachtige serie op televisie. Ja. En waarom kies je dan van een speelshow? Omdat de filmpjes van de Friese Kanon had wel een heel selectief publiek. Hè? Mensen die het echt interesseren binnen van de Kanon. En dit publiek is gewoon volle breder. Want, Anne vindt het, die is nog wel enthousiast. Maar ik denk dat er een heel soort van haar leeftijd binnen die het nieuwsgierig vinden om te zien. Maar ik, de ouders en de pakers en beppers vanzelf. Dus dan had je gewoon een heel groot bereik. Waarvan de meeste vertellen is oer de Friese Kanon. Ja, want dat is mooi die onder Bonifatius verhaal wie dat vanzelf. Wat wist nog van Bonifatius? Hoe is hij eigenlijk hoe is hij vermoord? Wist dat? Nee. Dat is al hier voorbij gekomen. Nee, maar dat is net bekend, hè? Het Dat is mooie- net, jong. Oh, oké. Nee. Het mooie is, Bonifatius is inderdaad vermadden. En hoe dat krijgt gebeurd is de vraag. En waar het gebeurd is, wij vermoeden al dat het rond Dokkum gebeurd is. Maar Nou, maar het doel van Jim is dus dat ik daar zit. ja, En voor waar moet het dan interessant wezen? Voor mij of voor de band? Of voor waar is dat? eigenlijk is voor het hele gezin is het nieuwsgierig om naar te zien. De ene kreeg de inhoud mee, de andere kreeg het spul mee. Dus het is echt gewoon een familiespelprogramma. Ja, Je zit er met een bak chips en je op de bank fotjes omheen en genieten. Het hier, wie het. Nou, en dan is er een presentator erbij. Die ken je wel van Jirre, Arjen de Boer. En die doet het op een hele leuke manier. Zie maar even. Vraag 2. Hokker Kleesterling had er in de 20e eeuw verzorgen dat Dokkum weer in Oosjen kwam als pilgrimstad. Waar is dat druk? Reet. Paken Henk. Ja, nou, dat... Polio misschien de no-doekoe inzetten? nee. Toch net? Oh, je hoort met spanning er wel in, hè? Ik hoor het haast niet meer. Maar vertel. Wat is het? Geen no-doekoe? Ja, toch maar. Oh, wat is dit toch vreselijk spannend. Nou, steeds het maar. Dat we Titus Brandsma. Titus Brandsma, punten erbij. Wat is dus zo sterk aan Halbe Pieter? Nou, Arjen die doet het toch hartstikke leuk. Ik wil de shirts gewoon echt dat hij er plezier in had. En ja, dat is gewoon fantastisch. En wat er nog meer leuk aan is, het is gewoon eigenlijk infotainment. Het is een beetje wat vakken site, hè. Het is geen televisie met een vingerke. Het is gewoon even lekker ontspannen en even trolletiert in een jaast worden, zeg maar. Ja, en ik heb van mensen gehoord, als je hem dan echt bij zo'n museum komen, dan zit ik eigenlijk het hele stad op een hasses. Ja, dan is neem het het alle door. afzetten. Ja, natuurlijk. Hoe gaat het als je maar al die cameraploegen zo'n museum in komt, Ja, waar kom- alles heel net onkom is? Nou ja, we zijn heel goed verzekeren. En dat is natuurlijk fijn. Is er al wat stikking om? Nee. Wij zijn heel voorzichtig. Ik bedoel, we werken met musea. Daar werken al die vrijwilligers en serieuze meewerkers die daar heel hard voor werken. Dus het doel is natuurlijk dat wij een goede gearwerking met hun hebben. Dus daar spannen wij ons heel hard voor in. En als hoe groot dat project nou eigenlijk is, dan haast het dus over de techniek. Dat ben een soort mensen. Maar het ben ik, die zie je museum, maar al die vrijwilligers die zich daarvoor inzetten. En al mannen eigenlijk ontariën binnen. En wij gaan binnenkort ergens op een locatie in Friesland werden een opname dan. En dan binnen de 30 vrijwilligers als figurant bij. Naast de gewone plot. Dus dan kun je je voorstellen hoeveel mensen het zijn. Dat is uniek. En dat is alleen nog de opname nog maar. Hè? Want de tarriering in het schroeven van opdrachten en dat soort zaken, daar zitten die musea zelf ook bij. Ja. Wanneer is het nou voor de aanvoegslagen? Voor de aanvoer is slagen dat de meesten echt interesseren reizen in de Friese geschiedenis. Want verwacht je geen programma waar alle details van de Friese geschiedenis het zien komst, maar werd alles in oorstip wordt en op een rij zetten wordt. En als er meer zin wordt en meer witte wordt, dan wordt het of naar die musea,
Of dus juist bij ons op de website www.alvertrietig.nu of nodoe.nl. Waar is alle informatie hoe de kanon zien kist. Oké, nou het is een vermakelijk verhaal. En Anne, ik wil toch even aan die vragen, want ja, dan moet er uiteindelijk ook hier naar een finale. Zeggen we daar nog waarom? Of mag je dat zeggen? Ik zou het niet weten. Dat is, maar vond je het dus leuk? Denkst? Ja, ik vond het En denk dat die vriendinnetjes dat aanstaan op sneeuwtje en alles instellen? Nou, ik ga niks vertellen. Nee, maar denk dat het zo'n leuk programma is dat je dat zien moet? Al die vriendinnen? Ja. Ja? Had ze hier een aflevering zien gaan? Dus je de tweede weg of wat denk je? Ik weet het niet, ik denk het wel. Oké, we beginnen Ruud maar nog een prachtige actie van die. Anne, yes, dat is. Ja? Draaf. Naast het wetten. Zorg ik mooi, zorg ik Mooi mooi. rechtdoor. Rem, goed zo. Daar gaat ze, als een hinde. Ja, wat hè? Een antilope in Dokkum. Een antilope. Goed zo, Anne. En dan rechts. Jere, ja. Mooi zo. Naar rechts. Zo, daar staat die kerken. Naar de kerk. De ingang, Pop. Naar de ingang. Waar is de ingang? Bij die vlaggen. De ballen. Naast. Ja, de Je bollen. hebt brood in je mand. Ja. En die leg je naast de versteende Bonifatiusballen. Waar leg ik die? Dus de echte bollen, nooit de bollen verstien. Ja. Stop de tijd. Ja, nou, dit wie dus een mooi spannend begin, of een mooi spannend einde eigenlijk van Jim verhaal. We weten nog heel net of het woen heeft. Dit keer je zin, ik geloof deze uitzending net in, dat houdt Pieter. Dat is Nee, een dit andere is keer. de tweede uitzending. De eerste komt nou sneun en die is eerst om 4 uur. En de tweede om 10 uur, 6 en dan 10 gaat het maar door, dan gaat het maar eindeloos. Dus dat is heel mooi. Oké, fantastisch. Mensen tierendak. Oké. Aansluit hier om tafel een begin. Nou, de ziektocht naar het beste wijze om Friesland als toeristische provincie te promoten. Nou de Riegen, want de treinverbinding Ljouwert-Haas die besteedt deze week 150 hier. Albert Jensma die stapte op de trein en zocht naar al die verhalen. Die jonken het zo'n 20 kilometer lange spoor. Het spoor van Ljouwert naar Haas werd op 14 oktober 1864 in gebruik nam. Dat is 150 jaar lang. En ik ben op zoek naar verhalen daarover. Ik reis hier in Haas, want daar jou ik mezelf de meeste kans. Want op de orenhalte staan er geen stationsgebouwen meer en is het zo deer als een pier. Juster wie keer ik en bracht Jaap Frikkers mij bij Cor de Vries, want die zou mij verder helpen kennen. Doe weer er net dus, maar nou al. Ik ben een verzamelaar. Dit is een oprichting van het spoor. Bij Greens leidt niks. Nee. Dus je wel. Ja. Haas, Ljouwert en zo. Maar je leidt niks. Nee, maar dit weer ging je van de eerste. Dat is een van de eerste, ja. Ja. Ja, dat is een van de eerste. Ja. Ik zei toch wel dat hij de hele boel wat van wist. Maar ik moet dus naar de trekweg. Ik ben een lolke. Ik weet niet hoe ik zit iedere keer te denken aan die broer. Ja, lolke vissen. En zijn broer die was vroeger metselaar. Metselaar. Corrie. En die man ben ik geïnteresseerd in dat spoor. Die weet een soort Die van... weet je sinds spoor al. Ja. De trein die reed achter hun los. Ah, oké. Er was vroeger ook een hekje dat kost oversteken. Wat zijn? Een klaphekje. Dat kost over het spoor steken en dat kost de andere kant aan. Dat is er nog niet meer, weet je, gevaarlijk. Dat heeft een voordeel. Vroeger, wie niet kwam uit, Ja. die wie hier een volkstuntje bij het spoor. Ja. En ik denk wij, en dat wie het eer dat ze verplicht de helm op hebben moesten. En toen hier er net jet, dat die trein erom kwam en toen is dit eronder zogen. Maar waarom moest hij een helm op hebben? Nou, dat was toen verplicht. Nou, dat de helm verplicht waren. Ja, maar hij werkte bij het spoor. Nee. Die volkstuntje weer bij het spoor. Maar moest hij dan een helm op hebben op het Ja, volksstuntje? kijk, hij hier een brommer. Oh, Zat zo. de wanden. Oh, oké. En toen is hij er... Hij reed met... Nou ja, hij reed al, toen kwam de trein. We zijn samen opreden, dit is hem aan de rechterkant. Ja? En er was het oversteekhokje, wat ik nog net zei, Ja. wil hij oversteken en toen werd hij pakt. Gelijk deed. Ja, daar. Ja. Sipke. En Minschheid, Ja. die werken vroeger in het Koningin Wilhelminamijn. Ja. Ook steenkool opgraven. Ja. En die zit vroeger tussen steenkooltreintjes in alleen. Dus ook zwaar gewond en toen hebben je direct daar. Dus hoe komt het bij elkaar dan, hoor? Ja. Jo, hebben net goede herinneringen zo aan het spoor.
Nou ja. Het is zo lang geleden een vrouwtje met een invalide waren, you know? 5 jaar geleden, ja, vrouw Huizinga. Ja. Die zullen er even gauw wat halen en die komt met een invalide waren, ze door het kleine hekje en de trein naartoe te pakken. We hadden niet vroeger dat afrit, you know? Ja. Dat kost over de haven zo naar Holland, zeg maar. Ja. Hij is het nog dichtgemaakt hier. Al jaren was het dicht. Ja. Ja, die vrachtwagen van Kaan, uit Den Hoever, die reed op met de trein. En die trein toeterde als een gek en we horen een klap. Wel 40 ton vis over de wereld aan, hoor. Het hele soort slag op de kop. Iedereen was in die vis aan het klauwen, wist dat nog wel, ja? Dus je bleef hier woord met die trein? Ja, nou nog. Ja. Ze moeten nog doorrijden, hè? Dan staat die motor hier voor de straat. Ja. Nou, en het resoneert wel zo. Kabaal maken. En dat is volgens 5:30 de eerste nou. Daar ben je een wekker van. Dus het wanden. Nou, de Koningsbuurt, nou ja. Dat is wel tegenover de oude, met oversteken, toch? Bij de bimpomp rechtsaf. En dan is het tweede straatje links. Voor de bloemenkassen links. Mooi dus naar de Koningsbuurt, naar de gebroeders Visser. Die matten een soort oer het spoor witten. Ja, je krijgt zuiver ambitie nog om even naar huis te gaan om een lekker visje te hellen. Even wat oors, want weet je wat nog? Die televisieserie met al die achtervolgingen op het wetter. En Wendy van Dijk als politievrouw die het op hege hakken Frieske moordenaars en terroristen arresteerde. Nou dat wie al je voortsmiet niet. In ieder geval had je het broeken wollen voor de promotie van Friesland. Althans, dat vindt mijn verste gast Skelte Meijsma. Skelte, we hebben die wat kennenleerd als een man die graag de zaken oppakt, die het nog net helemaal goed binnen, de winkelstritten neem maar op. En dan moest het hebben over de toeristische promotie van Friesland. Voordat we daarom beginnen, wil ik eigenlijk wel even weten, dat is een heel soort in boeten Friesland, zeg maar. Hoe zeggen nou die mensen, best om maar praat naar uw provincie? Nou, eigenlijk heel positief. Dus nou, ja, volgens mij ben ik al clear. Ja. Dat is serieus zo. Dus ik denk dat genoeg mensen geïnteresseerd zijn in Friesland. Alleen ik denk dat het probleem voornamelijk is van die mensen die geïnteresseerd zijn. Hoe zorg je er nou voor dat die daadwerkelijk een keer heen komen? Want ze vinden Friesland wel een mooi plakje. Maar dan bestellen ze volgens net de vakantie, is dat het probleem? Dat is in mijn eigen het probleem. Dus ze ziek je er wel naar, ze zijn super enthousiast. Eigenlijk weten de meesten al ik wil wat ze in Friesland kennen. Fine, wetter, toerisme, Waddeneiland, et cetera. Dus dat hoeven we eigenlijk niet meer heel bot te promoten. Hetgene waar we voor zorgen moeten, is dat ze komen. En volgens mij schort het eraan. Ja, zo simpel is het. Laten we even naar het punt gaan. Friesland Marketing is failliet. Gong en het gevoel wie een beetje de promotie leidt op zijn god. Wat is het nulpunt op dit stuit als dat onjaan kist? Waar staan we met promotie in Friesland nou? Nou, ik denk dat op dit moment vervallen we in politiek in mijn eigen. En in politiek hoort in reorganisaties. Hoe kunnen we dingen beter doen? Nou, daar leer ik dan ik wel in. Ik heb al plannen jongen waarvan ik denk, nou ja, goed, blijkbaar leeft het al en gebeurt er wat. Wat ik wel weer mis is van, hey, waar doen we het nou eigenlijk voor? Want het gaat met name over organiseren van, nou ja, in politieke zin neem ik dat. En ik wil graag leren hoe yield praten en hoeveel mensen komen hier nou extra naar Friesland daar en geen yield uitgaan. En volgens mij is daar behoefte aan. Wie een mooi project betocht, toch een man die zei van, nou, laten we daar uit Hilversum eens even hier naartoe komen en dan stekken we er 1 miljoen in en dan krijgen we een heel soort waarom. Laten we even zien naar het idee achter Moordvrouw. Ja, je moet het zo zien. Het is een onderdeel van een geheel. Hè. Er zitten ook abris in, er zitten radiospots in. We gaan naar beurzen toe, allerlei toeters en bellen. En de doelstelling is een groei van 3% per jaar. Nou, dat is een fors aantal. Van het totale aantal toeristen dat je naar Friesland ieder jaar 3% erbij. Maar waarom is dat nodig? Ja, maar even net 3% gewoon even nou, als 30, 40 miljoen omzet extra wat we moeten realiseren. De bedoeling was juist om het stereotype beeld van mensen die hier nooit komen. Want iedereen kent deze prachtige provincie, maar het gros is er nooit geweest. Ze kennen het van de Elfstedentocht, van Sportclub Heerenveen, van de bootjes.
Ja, dat best even nog een Sister Kuchlin skelt. Ja, gaat het nog? goed. Ja, gaat het goed? Ja. Komt dat omdat je dit verhaal juist nou? Nee, omdat ik me verslikte in maar de verslikt is je nek, toch? Als toest dit zegt. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ja, het verwondert me. Ja, als ik dan een kritische kanttekening... Ik vind voortaan als we een opperhoofd van Friesland Marketing hebben... moeten we wel Fries praten. Okay. En ik doe het net helemaal goed, het Fries praten, niet erg regelmatig. Maar ik vind wel dat er een Fries boegbeeld moet wezen van Friesland Marketing. Ja. Daar is een man mijn naam. Ja. Romke de Jong, introduceer hem even. Nou, Romke is de Iersman van Friesland wat mij betreft. En Romke het directe meid in mij toerisme volgens mij. Dus toerisme en Iers gaat goed samen en voornamelijk met Simmerswaar. En ik denk dat Romke een goed beeld heeft van hoe leeft het en wat binnen de gearworkings, wat doen we nou eigenlijk al hier in Friesland? Oké, Romke, dat is een zwiere les die het nou op die drukt. Ik heb het in de gaten. Zo'n 20 hier? 28 hier. 28 hier. Nou, dan zou je toch een telefoon zo'n 20. Het wordt steeds harder. Maar is een jong ondernemer van de Gediek had zijn eerste fabriek oernaam en dat uitbouwt staan op een heel soort standsek bij plaatselijke mooie evenementen. Wat is die idee van hoe wij jou nou die troststaat maatje kennen in Friesland maar toeristische industrie? Nou, ik had het geluk gehad dat ik het eindelijk van onderop wat bescherm. Want mij al die karkers, dan komen we toch op een heel soort mooie plakjes. En wat ik eigenlijk mis is het feit, het verbindende geheel. En daar is wat mij betreft Friesland Marketing net in slagen. Dus zo'n hele hoop leuke initiatieven. Maar het verbindt eigenlijk net genoeg. En die meesten die naar Friesland tak komen, er is nog zoveel meer te zien dan de boegbeelden die we al hier. En wat mij betreft kunnen we daar nog vol meer op inzetten. Van, we hebben een geweldig gebouw, we hebben een mooi evenement. Kom maar zien. En dat is het commercieel, maar bloe ook langer. Wat ik vooral zorg is dat er een hoop promotie gong is naar de Wadden of naar de Wetteren. Maar we gaan nog volle meer. Neem eens een voorbeeld. Nou, een heel mooi voorbeeld is in de buurt bij u de Flyelfeest. Dat is een 12 Lietse dwarpen die mij ook een fantastisch evenement organiseren. En de laatste 4 jaar hadden een hele grote groei ik trommakken. En ik vind het heel knap. Hoeveel mensen komen er? Er komen nou in het hele weekend ongeveer 28.000 man. En dat is toch wel indrukwekkend te nemen. En je ziet daar dus wat een groep vrijwilligers varko krijgt. Wat net alleen nog maar de dwarpjes op elkaar zet, maar ik de hele regio. En het komt ik van Boeten, Friesland. Komen mensen speciaal daarvoor. Dus het maakt het uniek. Nou, maar dat is er dus al, clear. Het is er dus al, maar nog net bekend genoeg onder een heel soort meesken. En dat is eigenlijk wat ik mis. Er zijn een hoop leuke dingen, maar het moet van een goede manier promoot worden. En wat ik nou zorg is dat er heel smieten wordt om maar gewoon Friesland te promoten. Terwijl ik eigenlijk van onderop, ik wil het graag zien. Oké, het verhaal weten we dus van, er is yield vergriemd. Dan nou ben je de Nijgaarden. Jonge jongens, mooi idee. Lees dat, die blauwdruk er dan als deel. Hoe zoest dat dan helemaal met die Flyelfeest? Nou, wat oors bijvoorbeeld die Nijbeetsen? Ik denk, alles valt mij, kan je dragen, iedereen vindt het leuk en ken je de meisjes dan wat mij. Ja, wat ik sensu is dat voor ondernemers, wat smiet het op? Het is makkelijk om iets uit te gaan van een tv-campagne, maar je moet het mij ook goed doen. En ik denk dat je juist een sterke organisatie gaat kennen die zegt van nou alles wat we nou samen hebben, leuke ideeën, evenementen, breng dat samen zodat iemand van Boeten Friesland, die ziek het, en Skelde kennen we misschien wat meer over vertellen, want ziek je daar nog op, maar als je het vindt, zwaar je dan voor die leuke arrangementen, maar zwaar je voor dat ik de lietse dingen belicht worden en net alleen nog maar de grote bekende icoon van Friesland. Ja, want daar heeft het refereert even ons kelt te zien wiezen van internet, hoe die de mensen de marketing pakt. Nou, hebben we beleefd Friesland nou, dat is dus de opvolger van Friesland Marketing en die maken dit filmpje. Toch een mooi filmpje. Of course, Friesland is world famous for its pedigree, Frisian cattle, Frisian cows, dairy, lots of dairy, all very healthy. Some say we have more cows than women. We have Frisian horses for riding, thank you. And you may have heard of the Elfstedentocht, the Vieljoppe. Katzen. And if that doesn't do it for you, Famke Janssen, MC Escher, Peter Stuyvesant, Mata Hari. The Frisian flag you probably know. Frisians are quite proud. They've got their national symbol bandied about everywhere. And I mean everywhere. 200.000 keer pensioen op YouTube, Skelter Meisma. Ja. Via Facebook ging het alle jong ging het voorbij. Is toch geweldig wat beleeft Friesland je die net? Ja, nee, ben ik helemaal met die eens. Het is op zich een leuk filmpje. Ik snap net helemaal het Engelse accent in combinatie met de cowboy-stijl, laten we het zo zeggen. Maar de grote vraag bloot, en dat is ook wat Romke aan jou, wat smiet het nou eigenlijk op voor Friesland? 200.000 views. Nou, ik ken die zeggen, dat lukt mij 1 per dag en ik wil om dat te realiseren. Dus dat is net zo heel spannend. Mijn grote vraag is, wat smiet dit nou op? Hoeveel mensen komen hier nou extra voor naar Friesland en gaan ik echt geld hieruit aan? En volgens mij is dat hetgene wat we graag willen.
Want er moet gewoon yield spendeerd worden. En daar zie je de komende tijd om werk je om dat kleed te krijgen. Nou, wij zijn bezig met frieslandboppen.nl om dat op te zetten. Met name de liedste ding, maar ik de kracht van Friesland broeken. En dat met name benutten. Oké. Tegen dank heren voor je verhaal. Hoe wij toch deze prachtige professie ambitie weer in op de kaart zetten mat. Dit is Bient voor deze dinsdag 15 oktober. Morgen is er weer een Bient. Dan zit Arjen de Boer hier. Ik wens jou nog een hele noffelijke jong verder.